goed, daar was het terug. Ja. Denk je dat ik wel kiest? Ja. Wel leuk, hè? Roze? Is wel mooi, hè? Ja. Of die lietse roze? Die past hier wel. Een bannerskibril, denk ik. Wauw. Dit is vet. Goedemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekvlog. Ja jongens, en deze week stier wederom weer wat in het teken van de videoclip van de Chitsclip. Die het biedt boekjet. Ik maak ze wat minder haast, dus ja, heel spannend hoe dat wordt. Maar we hebben hele mooie opnames hoor. Als allereerste ben we van de week naar Haaswest. En daar hebben we opnames op een replica van een VOC-schip. En Jelke wie piraat, dus ik zou zeggen, check het maar even. Nou, een goeie midje. Ik ga correct together met Jelke deze mandjes uit Squalhelje. Die hadden de giecheloof al. Ik weet niet wat er precies gebeurd is, maar ze giechelen nogal. En Jelke had een mooi peers broekje alvast aan. Nou, nooit zo'n mooi broekje hoor, wel. Want wat ben je mute, jongens? Je bent al heel wat weg, maar wat ben je mute? Skip. Nee, je bent net een skip. Skippers, je bent oude VOC-skippers. En Jelke, wat bist toe? Ik ben Piet Piraat. Piet Piraat, Jelke de Piraat. Ja, we gaan naar, we zijn onderwijs naar Haas. En daar geven we opnames maken op een replica van een VOC-skip. En inderdaad, Rolf Jan en Zaken ben dan de VOC-skippers. En deze man hier wordt een piraat die hun skip veroveren wil. Maar dat wil je natuurlijk net, hè? Nee, dus... Dat ik naar gebeuren. Nee, dat kan ook niet gebeuren. Er komen zwaarden ook. Jelke krijgt een mesje in de molen. En ik leeuw dus toe. Ik weet het net zeker, ik ben net een regisseur, maar ik leeuw dat de piraat op een soort van... Hoe noemt ze dat nou? Zo'n... Touwladder? Ja, touwladder. Ja, dat werd zacht. Ik zeg zo'n touwladder omheen geklimd of zo. Dus wie zal het wel zien. Het rijdt nou, dat is eigenlijk best wel heel erg balen, want... Dat willen we weer. Ja, en het is net heel handig met de cameraspul. Dus ik hoop dat we aan tussen de buien toch wat mooie opnames zitten kunnen. En dat het net oergiet. Want ik ga jet dat die meester van het schip, die hier in 2 uur de tijd nodig om het schip helemaal uit te pakken. Want dat wil in een winterstalling zitten, maar ze draaien zeilen en dat soort dingen nog in. Hè? Dus dat zou wel heel spietig wezen. En ze had nog weer 2 uur werk om het er weer op te doen. Dus dat was super dat ze er niet in had. Dus ik hoop eigenlijk wel dat we de opnames ik dwang kunnen. Dat was wel heel spietig wezen. Maar we gaan nog wel vooruit tot aannemen droeg met jongens, hè? Dus Maar ja. dat wordt het net. Positief wel, positief wel. Ja, Dus de piraat. alleen pensioen, hè? Ja, we hebben buienraad alleen pensioen. Dat lijkt net heel positief. Nee. Maar nou ja, dan wordt het gewoon een... Rolf Jan zei op een skip, die skippers blowen nooit altijd droeg, hè? Op zee rijdt het ook wel eens, hè? Ja. Ja, dus dan ja, roeien met de riemen die we hebben. Om maar in skipperstermen te blijven. Ja, we binnen Haas bij Haas. En ja, ik neem je bij mij in dit proces. En deze keer dus in de haven van Haas op een replica van een VOC-skip. Michel, kom maar lezen jongens, sure. Maar die zwaan heeft erop. Vet. Ik denk dat dit hem is. Denk ik. Cool. Mijn plakje zie ik voor het parkeren. Hallo. De Rolf Jan, best erop in. Hallo. Ja, ik kom erover, ik kom je hem helpen. Wauw, wat een cool schip. Prachtig. Super mooi. Hoi, ik ben Zaken. Ik ben mijn jas aan. Sasje, eruit. Zo. Dat was Dit. En... Ik kan wel eens zien. Dit. Naar links, naar links, naar links. Is het, ja, waar het zeil zit. Ja, waar het zeil zit. De mest. En het is best wel dipper als het dingst. Ja. Dit is het... Wil je kijken naar? Hier is een hendel. En daar vast zit het stuur. Ja, en hier nog een kemmeke. Nou, ik weet dat is daar iemand. Nou mama, zijn we zien. Dan gaan we samen een piraat en 2 skippers hier. Ja. Dit is toch cool. Oké, beetje dicht bij elkaar. En dit is vet leuk. Knikken, dan komen we maar die woeden. Maak het neer. Je bent heel enthousiast, want dit is natuurlijk een fantastisch verhaal. En ja, Rolf Jan, wie is ons even om? En dan zie je even de zaken. Ja, mooi. Nou, nog een keer en dan even meteen even al heel enthousiast blij naar die kaartje. Zaken? Ik Ja, denk dat Rolf Jan zijn super. kraagje nog wat leger maakt. Even omwiezen. Ja, heel kort even omwiezen. Ja. Nou, en ik zal even naar Jolieke daar, want die moet ik naar omkleed. Ze hebben zien hoe het tekent. Jolieke is ook in haar kleren.
En wat voor piraat komt hier allemaal hoeken? De haak. Piratenskip, hé. En dan mooi de haak erop en dan meteen de boven zetten. Nou, Jolieke, er even klaar voor. Je wordt een beetje rein, het is wat koud, hè? Ja. Maar wie maakt het dus niks uit, hè? Nee. Wie, Heel goed. wie zet er gewoon terug. Ik ga die mofjes direct nog. Was misschien wel lekker. Ja, misschien lekker wel warm. handig. Ja. En, Ah, Piet Piraat. Het is net die skip. Wegwezen. Je hebt een mooi droeg plakje voor, jongens. ja, echt zo. Oh, doe die lekkere jas even hoe dan. Oh, je hebt net hoeven, maar die jassen nog dan, hè? Nee? Dus ik die kraagje een beetje beter, maar ja, die zit wat vervelend dan, hè? Actie. Ze schrikken van de piraat. En jongens, ik ga zien de tiertscabine in de rekkelwaar. Daar zit er. Want ja, ze ben je natuurlijk bij hen teleporteerd. Dus ja. De bonuszaken wel draaien. En actie. En nou zie je hem om en schrikken. Ja, precies. En hier komt Vlaggie haar holle aan. Daar is die holle, Jolieke, die holle er. Jee! Vlaggie maakt natuurlijk echt maar dwang. Komt aan een zwaardgevecht, ga ik het. Ja, actie. En actie. Wat eromheen, het draagt voor Jolieke. Kom er maar een beetje bij. Jou wat eronder, jongens. Jou een beetje eronder. Ja, de Ja, precies. Oh, mooi. Oh, die. Jongens. Ja! Oké, goed stop. Nou, en wie zitten hier nou heel naar boven op het schip? Spannend, Jan? Ja. Wat een beetje heeg, hè? Maar hier doet het dan maar, hè? Maar die met zo'n sjen, hoe mooi uitzicht alweer, hè? Zo alle boten en huis gezien. Echt prachtig. Echt super cool. En daaronder weer zo'n filmpje. Ja, en 3. Ze moeten uitnaaien van de piraat. Komt ie, hè? Hey, zaken. Komt ie. Actie. Q. Perfect. Je functie. Het lucht. Die goed, Chits. Ja, jong. Ik zie een carrière bij. Ja, Die jachtvrouw. rint en actie. Zo, waarom? En dan weer waarom? Ja, en dat mag wel een beetje snel om te draaien, nou slow-mo. Dit is echt wel een heel leuk show. Actie. Dat is zo wel mooi bij de regisseur in het water. Maar nee. Dat is een leuke thumbnail. Ja, dat is die mooie, leuke thumbnail. Ja, die heeft, ja, daar gaat een opvolger. Leuke thumbnail. De regisseur valt ter water. Wie de witte zwaan. Heb je het wel op beeld, hè? Nou, ik hier het op beeld. Als het gebeurt, wie hier het op beeld zo. Ja. Ik film je nog een keer, maar wanneer gebeurt het nou? Gaat in mijn mond, denk ik. En weet je hoe het eruit ziet, nou? Ja, dat is hem. Oh, wat vet, joh. Een echte piraat. Nou, Jolieke en Saken willen kleren. Jolieke is naar huis en Saken is lekker in de auto, want het is toch wel een beetje fris. Maar ik zei, Rolf Jan en Jelke hadden er nog net zo volle les van, want die gaan nog mooi gestaag terug. Dus het mist er nog een beetje, geloof ik, geen dikke plans bij, dus dat voordeel hebben. Het hier wat mooier waar wezen kan, maar ja, wie mag je net kleien? We gaan in ieder geval een prachtige locatie hier bij dit schip, de Witte Zwaan, hier in Haas. Nou, alles stiert erop. Ik ga het spul in de auto. Jelke zullen we nog even omklaaien. Een partiekje hier. Ben je tevreden, Jel? Nee, beroep, piraat? Nee, dan net? Oh, die cupboekjes. Oeh, de make-up doekjes. Ja, dat is misschien wel handig. Zak is het net voort. Ja, jongens. Jelke gaat in de auto. Want die gaat met zijn kameraad Jos voor terug. Die gaan naar een wedstrijd van Feyenoord. Ik zal nog even met de jongens naar de McDonald's. Had ik beloofd nog even wat lekkers hellen. Want ze hebben wel heel goed hun best doen. Dus dat gaan ze wel verzinnen. Wie gaan lekker naar de Mac? Later. Nog hoi! Wat gaan we doen, heel nou? Skis? We gaan de skis naar de skiwinkel brengen, hè? Ja. Want... Dat is een slipje. Ja. Ik heb zo'n slipje. Want ik ga te jaren met mijn zus Afina en mijn zusje Ilse een mini-skitrip doen. We gaan naar Winterberg, dus ik hoop dat er sneeuw lijkt. Dat is altijd wat
twijfelachtig. Maar het is al heel skoflien dat ik op een ski stien ha. Nou, ik maak deze Winterberg is net mijn meest... En het is misschien ook wel heel leuk. Ja, daarom wordt het misschien ook wel heel leuk. Maar deze Winterberg is net per se mijn favoriete plakje. Maar misschien is het nog heel leuker dan skiën. Ja. Maar wat ik zei zo, het is dus net mijn meest favoriete plak. Het is net zo'n lange piste, het is net sneeuwzeker. Maar het is wel wat mooier tegenbij. Het is zo'n 4 roenrieden. En wij hebben altijd heen gaan best toch gauw 12 roenrieden kwijt. Dus dat is een zekere voordeel. Vooral als het een paar dagen is. We gaan 2 dagen skiën, 2-3 dagen. Dus dan is dat wel fijn. En we zitten in een wellnesshotel. Dus stel er is geen sneeuw, dan gaan we lekker de wellness in. En après-skiën natuurlijk. Dus ja, een Suskes-trip. Ik had er echt super volle zin in. En zoals ik zei, we gaan dus 2 dagen, 2 nachten. En zonder band, zonder man. Lekker met de Suskes. Dus ik had er eigenlijk wel zin in. Ja. Dus, maar ja, de skis die houden heel lang op zolderlijn. Ik zei ze maar toch maar even te sliepen. Dus die brengt nog even te sliepen. In Ljout zit daar een zaak voor, dus dat is ideaal. Dan kijk ze mij oorlogweken weer ophellen. En dan ben we nog mooi op 10. Dus ja, dus we gaan op naar Ljout. We brengen de skis even voor en dan gaan we nog lekker shoppen. Maar nee. Ja. Maar nog even kattenbrokken hellen. Oeh ja. Net vergeten, want Gringo had geen brakjes meer, hè? Nee. Dat is schande. Dus we gaan brakjes hellen. Dat is wel even. Even een, ja, want wie ben je together, hè? Want wij hebben een zaken heen. Voetbal, hè? Een ski-mozaire. Dus mij de boot naar ski-mozaire. Nou, en dat het ook prachtig mooi waar weer zijn, we gaan even mij. Dat is net zo lekker waar. Oh, wat zit daarin? Siep. Siep zit op shovel. Hoi Siep. Oh. Ja, dus we zijn... en ik word met mijn dingetjes dwaan. Mem, omdat je bij een zware zoen denk nog op shovel. Zo nog om het zeer bij een zwerk op shovel. Dat ken haar zo wel. Siep broekt hem net de hele tijd, hè? Nee. Ja, ik zei hem nou met het vieze waar. Nou, ik moest echt best heel prettig te kwijt. Ik zei, ik wil je met orenklusjes Mem, ik doen. wil nog iets vragen. Oh, Hilde wordt nog iets vreetje. Zeg eens. Elsa Fest-concert. Ze hebben een Elsa Fest-concert, dat vind ik een goed idee. Ik wil wel lekker Frozen jongen. Ja. Dat is een goed idee. Ik zet hem op. We gaan lekker onderwijs Dit naar is Ljout. net Onder het genot van Frozen. Dit is M&M. Ja, dit is M&M. Even shit, maar heb ik het Frozen op. De sneeuw glanst zacht in het maanlicht van nacht. Van een voetstap geen blijf. Ja? Ja, Kim? Dit lege verwijt. Onbevreesd en vrij. Is er maar dit Waar ben je toe? Yes. Hoi, ik ben Hilda en dat is Mem. Hallo. En wie Laat het mas, hè? laat het los. Vind je hem echt wel leuk? Want dat is een heel leuk festje. Doei, zij staan. Doei. A few moments later. Binnen in Ljout. En maar stoes even zien, Hilda. Daar is een skiliftje. Ja. Dat is een mini. Ja. Ja. Nou, ik zal de skis even achteruit de auto bij pakken. Ik denk dat die kapot is. Ja, die doet het niet meer. Dus die hangt er van de sier, hè? Ja. Ik zal het even pakken en dan zo zijn bintje. Die Die en een tas. Er zit 2 per in. en nog een tas. Pakt en bezakt. Ik ben blij dat ik het aan kwijt ben. 3 per skis in 1 keer. Dat is het minste, dat gesleept met die skis. Hier maar erin, schat. Is het trouwen? Ja. Lukt dat, denkst? Oh, trouwen. Ja, leuk. Ja. Als je eerst hier al in de skikleins, juist hè? Ja. Hallo meneer. Ja, hoe was het terug? Ja. Cool, hè? Ik ben zo'n skiën. Dat is vet. Nou, ik had de skis al heel even, maar ik krijg het even jasje. Dat is toch wel cool, hè? Je had zaak ook les gewoon, hé. Leuk, hè? Is het een beetje ouder? Dan ben je wel een keer op les. Dat is wel leuk. Denk je dat ik wel kist? Ja. Wel leuk, hè? Shit, dus de handjes al los. Ik ga een beetje naar achteren. Heel knap. Oei, bochtjes, meidje. Is dat? Jokje maakt het al bochtjes. Faam, kijk al achter de broer rond, denk ik. Hoppatee. Het treintje. Roze? Deze is wel mooi, hè? Ja. Of die lietse roze? Die past hier wel. Een bannerskibril, denk ik. Nou, schat hoeft nou net. Oren keer is toen mij te skiën. Oren keer is toen mij te skiën. Ja, maar du was net te skiën. Hoe stek je skibril toch? Kijk nog al je helmpjes. Roze helm. Tja, dan deelt het lekker roze. Goed. Ja, we gaan naar de auto. Nou,
Nou, zullen we nog even shoppen, meid? En om kattenbrokken. De dierenwinkel, ja. Even lekkere koekjes van Jiske of zo. Dat je die lekker met mij mee wil lezen? Ja. Zullen we die eens doen? Ja. Ga trekken een keer wat oors. Ja, nemen we die maar voor Jiske. Dan Best. weet hij En dan even- even kattenbrokken, hè? En dan weet hij, dat is dat. Oké. Welke hebben we altijd? Wist u dat nog? Oh, volgens mij is Saldo en zo. PS hebben we altijd, toch? Deze. Ja. Oh, joh. Die is sterk. Lukt dat? Ja. Oké, nou, nemen we die maar. Dik in de auto, doe eens nog even struinen. Ja. Nou, we gaan nou lekker struinen. Zichtig? Ja. Voor die broek moet ik wat omheen, hoor. Zo staan we hier te boksen. Hup. Zo. Dat is beter dan net. Zo, hier omheen. Oh ja, mooi lietse krukjes. Ikea, maar je kan alleen nog van mijn spul bestellen. Kom, we gaan naar deze kant op. Wat hebben we hier? Zie je misschien al je badkamers? Oh. Oh, je skispul, hè? Ja. Ja. Heel volle skispul. En redens. Er zit een bril om en er zit een poetsje op de bril. En, die maakt dan wel al skiën, dus dat is juist niks, hè? Nee. Nee. Tja, redens. Keusredens ben dit. Die mem vroeger, hè? Deze Het is heel goed rondjes op rieden. Draaien, pirouettes. Een leuke moedsen, heel nou. Oeh, deze ken ik wel gaan. Dat is wel mooi, hè? Maar die is wel Of die? Oh shit, die zijn grappig. Lijkt die gaan. Nou, maar ze maar eens opzetten. Zullen we zien hoe die stiert? Ja. Worstje. Mag ik die helpen of lukt dat? Ja, Luca. Ah, zit weer zo aan. Wat schattig. Mijn Vitesse kleur wel mooi eigenlijk. Vind ik wel mooi kleurke. Die hek? Maar sta ik zelf weer in een spiegeltje. Het ziet er wel heel cool uit. Ja. Oh, iets heen. Ja, Luca. Oh. Zullen we een spiegel op zitten? Ja. Shit, op groen is wel een spiegeltje. Kist het zien? Ja. Grappig, toch? Ja. Zullen we hem nog eens hoor? Cool. Ik zit samen. Ja. Grappig, hè? Dus, is erop Ik kom er komen? net op. Ja. Nou, maar shit. Ik zit net zo stevig. Nee? Als je dan komt die naar beneden, ik ken nou net, maar komt die naar beneden en dan kun je er flotjes op zetten. Grappig, hè? Ja. Hallo. Hoe is het met die boorvrouw, tekst? Hoi, boorvrouw. Nou, kom jong, hang je de moed weer op. Even verder. Ildo de bergbeklimmer. Ja, en spring. Hoppa. Hoppa. Klasse, meid. Ik ga dus nog door. We stappen in de auto. Dan gaan we lekker op. Nee, hoes. Maar we hebben wel heel leuk shoppen, Hilde, wel net? Ja. Ja, zeker. Even lekker shoppen met de twee dames. Hey, later. Guys. Hey guys. Welkom bij deze nieuwe vlog van Jera. Van Geraldine en Cheats en Sake. Hey baby jongens. We zijn bij Vleeveld in Drachten. We binnen in Drachten, bij het Vleeveld. En Joet zal zaken even pilootspelen together met Vloggie. Lieke. Ja, dus het is mooi waar. We stijgen Joet net echt op. Maar wie doen we? Correct. Pas af. Via het abonneren en te liken en ik neem je mute. Bij mij. Lieke, direct weg. Ja. Hoeveel? Joet nog en dan was je nog, hè? Ja. En dan ben we er. Dan ben we. Ja, gewoon pret opnames, hè? Ja, maar wel leuk. Maar wel leuk. Net, hè. En Joet dus de piloot. Ja. Weer een oor beroep. Ja, die is van zaken. Ja, die neem ik maar. Jullie gaat rijden, maar even riocht. En HP had... Nee, ik ga de holle hier, maar die kennen aan ze wel. Hier is de holle. Die holle. Heel belangrijk. Nou, dan ga ik zaken helpen, dan helpt Jaren die. Yes? Wat zaak. Kim heel schoon. Tje, sacré zoals een cruise bij. Nou, maar de pilotenbril op. Waar die op? Kim wel. Even zien dat het zaal hier goed zit, hè? En die? Moet je die wenkbrauwen op? Ja, hij is wat aan de grote kant, maar... Dat zit echt net lekker maar deze. Zou beter? Zo? Maar de schoon nog even als ik die helpen. Oké. Ik zie hem niet echt. Hallo. Zullen we dus zien willen helemaal laten? Oeh, dat was alweer jas als ik die pakken. Ja. Heb het. Ja.
Nou, dat is zien wat hier alle jaren is. Ik ben nog net jaren geweest. Oh, hier stijgen ze dan op, denk ik. En dit zijn de hangars. Lekker veel cent, Jan, hè? Je was een pilotenpetje op, hè? Even in de zinnen. Ja. Zo. Ja. Oh, dat staat hier ook wel. Ja? Die kijkt maar uit, het zaken, je doet de vlagcamera en doe de piloot. Oh, wauw. Als je dit dan. Mag je binnen blijven staan of moet je naar buiten? En welke, Wauw. welke is het? Dit is vet. Wat leuk, jongens. En nog eentje. Die heb ik even zien natuurlijk. Dit is toch wel heel erg vet, jongens. Laten we eens even zien. Al die vlingerturen. Dit is leuk, zaken. Stiesje, die gele is ook leuk. Kun je gewoon rijden? Nee, rijd je met het aan. Even zien over met eetjes, hè. Ik wist nooit dat die boom dit eromheen had hier, die sokflintertjes. Nee, wist ik ook niet. Ik denk wel dat hij weer ingeet. Zo net dat er omheen gaat, denk ik. Ja. Leuk, hè? Die blauw denk ik wel. Ja, dat denk ik. Als je de giet er aan de voeten. Daar gaat er. Ja. Net Delstwater, want hebben wij ongemaakt. Dat is de rest. Het waait al een beetje. Het is maar goed dat we net echt hoeven te vleien. Die hol. Ja, was er ook nog? Ja, want En dan zet ze hem hier binnen, Del. Ja. nou, dit is helemaal geweldig. Veel al, ja. Ja, echt cool. De jas maar, dan had ik die wel vast. Klasse, jongen. Eigenlijk maar even een kist. Ben je wat te liet? Ja, hoort dan verdwijnen ze achter de... Ja, achter dat mooie scherm. Dat is iets. Daar zit wel net zo vol van. Ik denk dat het tafel is. Zit hem op het hele zijde het bed, meneer en mevrouw? Dus ik wil een. Ja? Ik kijk er niet van. Nou, sure. Cool. Krijg wat. Als je erop cool is, ja, dat jij dat. Ik zet die kaptil van een beetje naar voren, dan zit het beter, denk ik. Even niet verdelen. En dacht dat ik geen doos meer. Door een toen kom ik. Cool. Ja. Zo deze zijn het hier. Een leerling hebben die er zo uitziet. Koekoek. Oh, geweldig. Hey, kind het glas nou naar beneden? Nou, maar dat hoeft misschien echt wel niet, maar we gaan even shit. Nou, en dan even naar de stijgers op, hè? Jongen, jongen. Je maakt nog wel werk van u. Ja. A few moments later. We gaan lietse escalatie. Het holtje zit wat los. Dus we zullen zien wat mijn dubbelzidig tape vast krijgen. Ik hoop het. Ik probeer hier. Het kerst zit ik. Ik geloof dat het zwaar is. We gaan gauw weer bij de boete. Hier zit hand. Nou, als je een halve Pieter zit er ook al bij in. De cameraman wat dichter op het werkgebied. Nou, en ik had te jaren gekregen, dit is een oefenvleentuig. Dus iemand die het graag vleenen leren wil, die kent het in dit taststel doen. En dit is dan een 2-persoons, ben ik 4-persoons, maar dit is dan een 2-persoons vleentuig. Ze nemen het een kist, Jerk. Een kist, toch? Ja. Een kist, ja. Mooi kistje. De tijd van de vliegerij. Is dat zo? Waar komt het woord kist waar? Zeepkisten met vleugels eraan. Ah, en daar komt de naam kist. daar komt het woord kist bij. Ah, ja, sure. Ja. Een hele luxe kist, hè? Kost een paar centen, maar heb je ook. Dan haast ik wat. Dat is zo. Dus je steekt een vlagje. En een tong omheen. Nou, is het lekker zo'n dekbed aan? Een zaken zal druk ontvleen, jongens. Waar gaat de vlucht heen, piloot? Waar is het heen? Natuurlijk, Gran Canaria. Nou, en de assistent staat alweer klaar met de hollen. Hopelijk valt er net weer uit elkaar. We hadden hem hersteld. Ja, je mag even mee. Je mag nog hier en daar. Je mag nog even volhouden. Ja, dubbelzijdig tape dat helpt altijd. Ja, daar is een vlag, joh. Ik denk dat ze delst worden. Dit komt net goed.
grappig om dan aan te hebben, want zie hoe het dan ligt. Hè? Ja. Hij is nou nog net echt een beeld van wat de camera precies shit zegt, hoor. Zaken. Als je steeds het is oefenen met de vraag. What are you doing? Ja, Stuart. krap aan. Let it los. No. I don't want to let it los. Nou, daar gaan ze. Ja, dat dacht ik ook al, ja. Kijk, correct? Strak in pak. Dat is het beste wat jongens. Dat hier nog niet. Zie je nou niet, maar die gaat dan zo staan. En als Dan gaat de neus omhoog. Can I go out? You can go out. Wat ik record? Nee, dan moet je zitten boven. Nee. Je moest nog even naar je Fuerteventura vliegen. Dit zit er helemaal gloeiend mooi. De Canarische weilanden. Wat zei je, jongen? Ja, kom maar. Ja? Daar staat dat. Zo. Wij drukste dan. Ja, dus hè. Oh! Zo? Dus dat is toe. We zitten nu weer in de auto. We zijn correct klaar. Ja. En Alles staat erop. alles zit erop, ja. Het weer heel leuk. Het wie gelukkig mooi droeg waar. Ja, gelukkig, want de laatste keer toen regende het. Bij de boot rijdt het, hè? Ja. Dat is vol, want nee. En dan maar waar ze nog, hè? Ja. En waar ze hebben nog een pilotenscène. Ja. We hadden de jungle scène En een en de roemtescène. Ja. Dus dat zul je hem dan nog weer. Ja. Later. Later. Nog hoi, goeiemorgen. Ja jongens, bandjes binnen squallen. Ik had het de oude dagen smoordrok gewoon met alle je dingen boeten door. Dus je moet echt even binnenwanen, Bosk en Himmelje. En ik heb hier nog een cadeautje van Jara, want die wordt haast 12 hier al, hoe is het mogelijk. En ik maak nog wat tarrieringen van de playback show. Want ja jongens, dit hier zal ik weer together met Bouke André in de jury zitten van de playback show in Driessen wat er wat. Dat we nog al heel wat jaren. En elke keer doen we een act. En dit hier gaan we Barbie Girl doen. Dus Bouke André als Ken en ik als Barbie. Oh, ik ga er al wat klingen en wat attributen. Dus ik dat eens even pakken. Dat is misschien wel leuk voor je om te zien. We hadden al even een keer om te repeteren geweest. Nou, dat gaat natuurlijk wel mal. Maar dat wordt wel heel leuk. Maar ik zet het spul even pakken. Dat is wel leuk om even te zien. En ik maak nog al de versjes die te ben. Dus door die check ik altijd even de videoclips. Dus dat wil ik hier nog even aan. Dus al je wat van die onsamenhangende dingen. Maar ik zal eens even naar de kleine spul pakken. Ben je zo? Nou, laat hier eens even zien. Dit is de can. Daar zit nog een broekje bij en een petje. En dit is natuurlijk de Barbie. Een jurkje, maar een jasje en hakjes en strik vindt hier. Dus ja, dat wordt wel heel leuk. En ik ga nog wat ontknutselen best, maar zaken. Dus ik ga nog even pakken. En Ildo had me geholpen met schilderen trouwens. Die had een soort van, het zit er net uit, maar een soort van auto en een surfboard en een opblaasbare luchtbed had ding. Pak het even. Tadaa! Nou, dit is de auto. Ik heb hem mooi staan, Rieke. Nou, daar komt Ken in op. Die pikt me op. Dus daar weer erin. En dan heb ik nog wat anders. Een surfboard voor Ken. Surfboard voor Ken. En een mooie opblaasbare hat van mij. En het idee is dan dat Ken me ophaalt in de auto. We gaan naar het strand, hij gaat surfen. Ik ga lekker op het luchtbed. En op een gegeven moment zei hij van, nou kom bij mij op het surfboard, we gaan together surfen. En dan, dat is het eigenlijk. Dus dat. Nou ja, we hebben even een keer repeteren. We gaan hartstikke hilarisch natuurlijk. En we hebben gedacht, ik neem Jim, de vlogcamera, neem ik gewoon mij op het podium. Dus de vloggende Barbiewerk. Ons is het Safiro en het just haast niks. Dus, poes. Ik zet poes eerst heen wat ik net drink. Ja, van mij had die zin niet wat. Nou ja, dat dus over de playback show. En zoals ik zei, er zit een wasje in. Ik ga deze opvouwen wask. En Jaren is haast dit, ja. En ik vind het best wel lastig, want Vanke die tolde hier wordt, is net echt meer echt een lied Vanke. En wat keep je dan? Dus ik denk van doe ik eerst wel Sinten,
vind ik wat saai. Doe ik een cadeaubon. Leuk, maar ja. Ik denk, ik doe een cadeaubon voor een drogist. En ik doe er nog even een kleinigheidje bij. Nou, en aangezien jaren heel erg van kleur in houdt, zeg ik dit boekje. En dan kies die popjes nog helemaal verder. Ja, het hier erop en de kleren aan. Nou, ik nog het beestje, zeg ik. En ik dacht, dat vindt ze denk ik wel heel leuk. En nog een setje met kleur. Dus dat wordt het cadeautje. Dat ga ik even mooi inpakken. En dan doe ik nog gewoon een bon van de drogist bij. Want ze vindt het wel leuk van die lippenbalsemkes of wat van dat soort dingetjes. Vindt ze altijd wel leuk. En dan kan ze dan zelf even wat leuks halen. Dus dat is een beetje het idee. Dus dit ga ik nog even inpakken. En dan, ja, dit zal weer tol weer, jongens. Het is echt net al jammer. Nou ja, je had het van de week echt smoordruk hoor bij alweer opnames. In de volgende vlog zie je hem alweer de laatste opnames. We hadden dan nog opnames in de studio. Onder oren in de jungle. De Rolf Jannes Leeuw en Saka Safari Man. En in de Romte. Dus dat is echt in hun ruimtepakken zitten. Dus dat is wel heel leuk. Ilse gaat me die daar ondersteunen. Dus dat is wel mooi. En ik... ja, dan is het echt wel mooi. Het is weer echt super leuk, maar het is wel heel vol. En zoals ik zei, dan ben ik nog al die orenklusjes al. Dus ja, dan is het ook wel weer goed erop zetten. En dan ben ik heel benieuwd naar het eindresultaat. En zodra het klaar is, laat ik je hem dat natuurlijk zien. En ja jongens, dat wie hem dan alweer de weekenvlag van deze week. Ik moet zeggen, de weekvlag komt er al een beetje in bij mij. Het wie eerst wel heel wat wennen. In plaats van alle dagen echt een vlagweidje naar een weekvlag. Maar ik moet zeggen, het jouwt me toch wel heel volle rest. Dat ik wat kwartere stukjes veel meer ken op een dag. En dat ik nog 10 heb voor oren dingen. Ja, ik hoop je dat Jim er ook al een beetje onwen binnen. En ja, dat dit een beetje het idee wordt van de weekvlog, zeg maar. En dat ik toch nog een beetje chillen te ken van wat ik zo'n hele week dan al je bedijn had, zeg maar. Dus ja. Na je weekend stiet er weer van al je leuks op de planning. Onder de oren de laatste opnames van de videoclip in de studio bij Omroep Friesland. Ik doe weer mij bij de playback show. Ik speel je Barbie, maar ik zit echt in de jury. Nou ja, en alles wat verder nog op mijn paard komt, dus zullen we wel zien. Van nou successen, voert dit nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Want na dit vlog, hey hoi.